Kom op met die handjes hier! Werk je eigen kroon, voel je eigen stoel, maar je zinde zoveel tijd, wordt er weer beteeld, wordt er weer beteeld. Je zit in het café. Je neus is leeg en je ligt je eigen rot. Ja, je eigen voeten zot. Je eigen voeten zot. Wat ben toch een lul. Jij een prachtig spul. Want in dat grote huis is zo warm als een luus. Zo warm als een luus. Is dat iets voor jou? Want je weet best hoe wat zit. En ik weet op wie dat slit. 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 En je zou. Ik weet op wie dat slit. Dankjewel! Van jongens, die zul je eigen misschien wel terug horen. Of niet? Je kunt nu nog roepen wat je wil. Het wordt nu nog opgenomen, zou ik maar zeggen. Jongens, nog een keer. Een ort aan een warm applaus. Marion! Opkloppen. Hallo. Hebben jullie mijn klomp al gezien? Veri. Jongens, Marion, laat even de klompen zien. Hey. En jullie er mijn veiligheidsschoenen naar zien. Ik ben gratis, of dat weet niet. Nog een keer, als een leeg glas bier.